Vandaag is het World Health Day en op deze dag is de minister van Volksgezondheid bij ons ziekenhuis gekomen om met name naar het Afghan Center for Wound Care te kijken. Hij heeft daar met patiënten gesproken, met medewerkers en hij is volgens mij totaal verbaasd geraakt van dat wat wij hier doen voor alle mensen op Aruba. Het is een excellent center, niet alleen voor Aruba, maar ook voor de regio. We zien steeds meer mensen uit Sint Maarten en Bonaire die naar ons toe komen. Maar met name op het eiland hebben we toch wel een groot probleem met het aantal patiënten met wondproblematiek. Met name gerelateerd aan diabetes. En diabetes is, zoals we weten, iets wat je kunt voorkomen. Dus het nadruk hebben we nog een keer gelegd op het belang van een preventiecenter. Nou, de minister heeft ook gezegd dat hij daar aan werkt en ook dat er binnenkort de eerste stappen gezet worden vanuit het Nationale Preventieplan naar een preventiecenter. Wij als ziekenhuis gaan daar volledig in mee en ondersteunen dat en gaan daar ook zeker meewerken. En ons doel is uiteindelijk natuurlijk niet alleen om een heel goed centrum hier te hebben, maar uiteindelijk ook om te zorgen dat er minder mensen terecht hoeven te komen. Veel wonderproblematiek is te voorkomen, geeft enorm veel overlast voor mensen en zorgt uiteindelijk ook voor een lagere levensverwachting op het moment dat er amputaties aan te pas komen. Dus wij gaan er echt met elkaar voor zorgen om dat centrum goed te houden, maar ook om mensen beter te maken en ook om te zorgen dat mensen lang mogelijk gezond blijven. Want tenslotte natuurlijk extreem belangrijk is en wat je ook ziet is dat de minister zijn waardering uitspreekt voor de mensen. Het zijn uiteindelijk natuurlijk heel veel verpleegkundigen, dokters, assistenten, secretaresses die laten zien hoe belangrijk het is dat je geeft om je patiënten, dat je er op tijd bij bent en dat het echt geen makkelijke job is. We hebben hier een super goed team die niet altijd even goed aandacht krijgt, maar de aandacht van vandaag was echt heel goed en belangrijk. En als directeur zie ik dat ook en waardeer ik dat ook. En dat geldt voor de rest van ons huis ook. De afgelopen jaar hebben we weer een enorm moeilijk jaar gehad. Iedereen loopt een beetje op zijn teentjes en ook met alle spanningen die er mondiaal ook plaatsvinden. En toch levert iedereen die zorg die elke patiënt, elke man of vrouw, kind nodig heeft. En dat is fantastisch om te zien.